Wat? Chico, Oh, zie jij dat je zei? Heb je zondags? Heb je zondags? Ik zie het. Dat is niet meer. Hey Chico. Hé, dat kietelt. kijk, kom eens, Chick. Ja. Ja. Zo, hè? Zonnetje. Het is al heel bijzonder. Dat is helemaal niet doen. Ja. Ja. Zo. Ja, Chico is wel een beetje een apart hondje. Die kon we eerst helemaal niet benaderen. En die liep ergens een grote boog om ons heen. Angstbijter, helemaal niks. Het is nog een oude hondje. Ik denk een jaar of 7 of zo, 8. En een reutje is gecastreerd. En hij wordt langzaamaan wordt hij al wat minder bang. Hij laat zich nu gewoon aaien. Ik kan hem, als er niet zoveel andere honden omheen zijn, gewoon op schoot nemen. Maar je moet hem niet gewoon zo even zo oppakken. Het is geen hondje voor met kinderen. Het is echt voor volwassen mensen die gewoon een rustig huishouden hebben. Je kan je hartstikke goed bij aanpassen. Dat zal je vast hartstikke leuk vinden.